Ja, wij hebben het leuk druk. Kerst ik wel achter u, er liggen genoeg boten. En ja, de bouwvak zit er onder de kom. Nou, dan laat het er echt vol. Het is nog van gisteravond eigenlijk en we hoopten dat de regen vannacht de afwas zou doen. Maar het heeft niet hard genoeg geregend. Wat staat op het menu vanochtend? Suikerbrood. En suikerbrood in het vries? Weet je jij het toch? Suikerbollen. Ja, vandaag laatste dag. We moeten weer terug naar Heeg. En, we hebben een hele mooie week gehad. Prachtig rondtour gemaakt door Friesland. Is het mooi werk? Het is prachtig mooi werk. Ja, absoluut. Absoluut. Ik vind het een heerlijke, prettige haven. En zeker de laatste jaren is het weer enorm verbeterd hier. En nee, ik kom hier altijd, als ik hier de haven binnenvaar, dan denk ik altijd, ik kom thuis.